Snel jellen. Eromheen en dan naar in die cruisertje. Gelijkse actie is het. Oeh, spot hem door de benen op de paal. Welkom in de FC Straatleague, oftewel de grote helden van de kleine velden. Dit zijn voor nu de Street Captains. Aan deze kant zitten de uitdagers en ze komen uit Eden. Welkom in het Straatmuseum. Mart, kan je je team even voorstellen? Mo hier is hele technische speler, goede actie. Nou, Alpa is een voetballende keeper, pakt veel ballen. Redouan is echt een bikkel. En Hoessein is ook een echt technische speler. Hoe hebben jullie jezelf voorbereid? Sowieso trainen we ook nog op het veld. Sowieso door de week veel zaalvoetballen. Nu veel op straat voetballen, omdat zaalvoetbal niet kan. Gewoon met elkaar over voetbal hebben en voetbal kijken veel. En dan even over de Street Captains. Kennen jullie deze spelers? Ik ken ze niet allemaal, één iemand ken ik wel. Bukhari, op het veld heb ik wel eens tegen hem gespeeld en toen zat hij wel in de zak. Wow, oké. Hey, Joop, wil je daarop reageren? Geen commentaar, man. Wow. Mart, kunnen jullie ze makkelijk hebben? We hebben net een aantal beelden gezien, het zag er goed uit, maar ik denk wel dat we ze moeten kunnen hebben. We spelen tot de 10, hoe lang denken jullie nodig te hebben? Binnen 45 minuten moet wel klaar zijn. Oké. Wil iemand van jullie daarop reageren? Hoeveel minuten zei je? Ze zeiden binnen 45 minuten is het klaar. Nou, ik denk het niet, jongens. Hoe lang hebben jullie nodig? Ik zeg heel eerlijk, ik zou wel 2 uurtjes willen uittrekken. Omdat we ze dan gewoon alle hoeken kunnen laten zien van het veld. Dus ja, hoe langer hoe beter eigenlijk. Dus ze moeten duizelig worden. We gaan zo meteen beginnen. Ben je nu aan het kijken en denk je van luister dan, ik wil ook een uitdager zijn. Want jullie zijn bijvoorbeeld toekomstige street captains. Zorg er dan voor dat je lid wordt van FC Straat. Het is gratis. Ik laat een linkje in de beschrijving achter. We gaan nu zo meteen naar de wedstrijd. Maar voordat we dat gaan doen, ga ik jullie introduceren aan een special guest. Henkie T, dames en heren. En de T staat voor Touzani. Hij is een echte ballyman. En de T van Touzani heb ik geclaimd. Maar man, welkom. Tof dat je er bent, thanks, man. Thanks, man. Thanks dat ik hier mocht zijn. En ja, man, ik ben blij dat ik hier aanwezig ben, man. Hij moest hier zijn, want deze man houdt van ballie. Sterker nog, jij was en bent misschien nog steeds een hele goede ballyman. Je speelde bij Excelsior. Bij Excelsior voetbal, klopt. Uiteindelijk prof-rapper geworden. Yes, waarom geen prof-voetballer? Broer, soms voetbal heeft... Er zijn verschillende factoren die een rol spelen, snap je? Ja. En ik ben blij dat ik verschillende gaven heb gehad van God en dat ik nu kan rappen. Weet je. Mooi man, blessings. Wat verwacht je van deze wedstrijd? Broer, ik heb beelden gezien van deze. Van de Street Captains? Ja, van de Street Captains. En ik vind ze echt goed. En ze zijn last man standing, dus ik ben benieuwd, man. Die andere ken ik nog niet, dus we gaan het zien. Hey, en wat kunnen we de komende tijd van jou verwachten? De komende tijd kunnen jullie veel clips verwachten, veel nieuwe muziek, niet alleen van mij, maar ook van mijn artiesten. En jullie gaan het zien, man. Oh, de special guest van vandaag. Laat even beneden weten in de comments welke special guest de volgende keer moet komen. De wedstrijd gaat zo beginnen, ze zijn al aan het opwarmen. Let the game begin. Trouwens, we gaan nu even kijken naar de mooiste 3 goals van de vorige aflevering. Laat beneden in de comments weten welke goal jij het mooist vond. Yes, de wedstrijd gaat zo beginnen. Ik ben de scheidsrechter, maar de bedoeling is dat jullie zoveel mogelijk onderling oplossen zoals we dat op de pleintjes gewend zijn. Heel korte regels, we spelen tot de 10 en om de 5 goals shootout. We gaan pispoot om te bepalen wie de bal of kant mag kiezen. Let's go. Pot, pis, pot, pis, pot, pis. Nee. Hey Joep mag kiezen, willen jullie de bal of een kant kiezen? Bal, wij kiezen bal. Het is een hele mooie wedstrijd. Maar we gaan natuurlijk wel chill spelen, groet mekaar zoals we dat op de straten gewend zijn. The game is on! Yeah! We gaan beginnen, mogen de beste winnen.
Zaka. Zaka Amrani. Hij wil gelijk laten zien wat schaande. Oh! Deze is ingestudeerd. Ja, super, ja. Oeh. Maar je ziet wel dat ze op elkaar ingespoeld zijn. Hè? Zo, het was wel een tori dit. Ja, man. Het was dreigen, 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 afleiden. Zaka Amrani, laat gelijk zien waarvoor die is gekomen. Kleine ruimtes, het is een klein veld, kleiner dan de vorige keer. Eyo Bukhari, Zaka. Kan Eyo weer shinen zoals de vorige keer? Oei, een sneaky achterstandbeen. Golasso. Mo. Mooie goal. Mo maakt geen grappen. Aftrap. Het staat 1-1. Zaka is aan het dreigen. En schot. We spelen door. Mart en uit. Mart was degene die zei dat hij vorige keer Eyo Bukhari in zijn zak had. Dit is Eyo Bukhari. 1-1. Kijk hem gaan, kijk hem gaan. Hij weet wat hij doet. En dan, blok. Het is een klein veld. Mm-hmm. Het is smal. Ridwan. Oeh, gekke slijding van keeper Koen Zitoen. Zaka Amrani tegenover Mart. Zaka, altijd met een gekke schaar in de hand. En kijk eens wat hij doet. Gaat hij schieten? Hij wacht door het benen. Zie je, door die benen? Stiekem. Ja, maar hij van tevoren liet zien. Sluw. Zijn. Nog een keer Hoesijn. En Koen Zitoen, de gekke keeper van Rotterdam West. Zaka heeft er zin in vandaag. Oeh, gekke actie. En dan, golasso! Zaka Amrani. 2-1. Gek weggedraaid door Ridwan. Golasso! Ja, geen grappen. En weer heel snel met de gelijkmaker. Ik heb niet opgelet. Rendo de Rosario is het veld ingekomen. Hij kijkt super serieus. Dat betekent dat we veel van hem kunnen gaan verwachten. Zaka. Wordt onder druk gezet, maar houdt het rustig. Dit is Eyo. Oh, Brendo, er wordt gek gespeeld nu. Dit is gek gedaan. En dan een schot. Oh, mooie aanval. Ja. Oh, hierna krijgen we shootouts. 2-2. Nog één goal, dan krijgen we shootouts. Eyo Bukhari. Oh. Nog één goal, dan krijgen we shootouts. Eyo Bukhari. Tegenover Hoesijn. Hoesijn op de bal. Maar Eyoub heeft hem nog steeds. Eyoub! Redding van Alpay. Hoesijn op Ridwan. Ridwan op Hoesijn. Eyoub zit er kort op. Er is echt veel testosteron aanwezig. Heel veel. Oh, op de paal. Mart houdt hem binnen. En dan. Goed ingespeeld. Wordt fel gespeeld, maar het mag. Tot nu toe nog geen enkele overtreding gemaakt. Ze hebben ook. Ja. Het ziet even van. Oei. Dit is gek gedaan door Ridwan. Dit is Hoesijn. Tegenover Eyo. Eyo Bukhari. En. Oh, Mo. Gevaarlijk. Tegenover Hoesijn. Brendel. Oei, dit is gevaarlijk. Dit komt door die ondergrond. Er wordt doorgespeeld. Het is gezien, het is gezien. Hey. Sportief, die mannen zijn sportief. Even wachten, even wachten. En. Oh. Zaka, gekke actie! Oh! Ja, die actie toch, snel naar binnen. En die voetje toch. Ja man. Hij is scherp, hij is Zaka scherp. Zaka Amrani is on fire. Koen ziet hem, hij gaat schieten gewoon. Waarom niet? En dan Zaka in één keer! Oh, redding van Alpay. Gekke loopactie. Blok. En dan! Oh! Dat is de stille kracht. We krijgen shootouts. Stiekem. Je zou hem zeker een AK3000 erin gooien. Snel Jelle. Eromheen en daarna in die cruise toch. Ja. 15 seconden de tijd. De eerste shootout voor de uitdagers. Er staat 3-2 voor de Street Captains. Go. Dit is Mo. Hij is tegenover Koen Zitoen. Oei, hij is nog binnen. En hij is nog binnen. Hoeveel seconden? Hoeveel nog? 15 seconden. Nog 2 seconden. Nee. Alleen bij de joker mag dat. Alleen bij de joker. Zaka is on fire vandaag. Ik voel het aan alles. Hij heeft tot nu toe veel laten zien. En nu krijgt hij 15 seconden de tijd om er 3-2, 4-2 van te maken. 3, 2, 1, go. Hey. Hij weet wat hij gaat doen. Oeh, hij is scherp met deze. Oh,
Taka in de lucht. We krijgen time-out. Time-out voor beide teams. Hey, ik ga gewoon de friend. Hou de bal. Ja, ja. Mister, onder, kom, als hij bal heeft, ik ga gewoon vasthouden. Als hij bal heeft, deze twee moeten breed, zodat het midden vrij komt voor jou. Dan kom jij ervoor. En dan moet je gewoon gooien. Gooien, durf je. Henkie T, onze analist. Hoe vind je het tot nu toe gaan? Broer, ik geniet ervan. Het is spannend. Je ziet dat de teams aan elkaar gewaagd zijn een beetje, maar nu staat... Nu staat de street captains toch? Zij staan nu voor met 4-2 en de shootout was mooi man, was mooi om te zien. Ah, kan je in de lucht bij de shootout was het niet? Nee, broer, nice. 1 op 1 gewoon, snel. We gaan weer verder. Alpay, gaat. Dit is... Gekke bal. Eyo Boukari. Tegenover Ridwan. En dan, schot. Cornerbal. Hey. Dit is Zaka tegenover Mo. Zaka. Hij is aan het dreigen. Goeie bal hoor, hé! Wow! Wat een bal, wat een bal. Zaka Amrani op Eyo Boukari, wat een bal hé. 5-2, 6-2, nee, ja! Oh. 5-3 bedoel ik, 5-3 wat zeg ik. Hij kwam er niet lekker uit. Afstand schot! Wat een redding van Koen Zituma, wat een schot van Mo, niet normaal. Eyoub tegenover Hussein. Eyoub gaat gewoon voor zijn goal spelen. En dan... Twee man daar, maar ver. Dit is Mootje. Mootje is... Oeh, gooit een Bani eruit. Zaka. Eyoub. Oeh, daar zit Mootje wel scherp op. En dan een gekke redding van Koen Zitoen. Dit is Eyoub. Oeh, gek. Ai. Matje. Mart, de man die zei dat het binnen drie kwartier klaar is. Oh, gek hoor. Mooie actie. Rendo de Rosario zet druk uit. Er wordt ruimte gemaakt door Eyo Boukari, zodat Zaka zijn actie kan maken. Door de benen! Wow. Ik zei het door die benen. Echt, weer doet hij hem gewoon. Hij is moeilijk deze man, hij is moeilijk. Hij doet het weer door de benen, net zoals in de vorige wedstrijd. Stiekem. Dit is Eyo. Eyo tegenover Mart. Mart had hem in de zak zijn. En dit is Eyo. En... wordt geblokt door Hussein. Hoi, dit wordt gezien door Ridwan. En Zaka. Eyoub zit ertussen. Dit is Zaka. Dit is Eyoub. Eyoub tegenover Mart. Zaka is. Dit is gevaarlijk. En dit is Rendo. Rendo door Rosario. Er wordt geschreeuwd. Rendo zegt wacht. Netjes hoe dit wordt opgelost. Dit is Rendo. Rendo de Rosario, a.k.a. de enkelbreker. Die zou heel smerig zijn. Eng. Die zou heel smerig zijn. Hey broeder, doe je fetus, man. Ja, Maradona speelt ook zo. Ja, hij zegt Maradona speelde ook zo. Ik snap hem, maar je weet toch? Het is gevaarlijk toch, je kan struikelen. Het is Hussein. Rendo gaat er fel in, hij wil niks horen. Je hebt straatvoetballers die bang zijn voor een panna, hij niet, hij gaat er gewoon in. Oh, die keeper doet daar iets geks. Dit is Mark. Oké. Die gaat gewoon gelijk zijn actie inzetten. Speelt hem door de benen. En dan Rendo moet scoren. Een hele stiekem panna van Eyoub. Helaas niet afgestraft door Rendo de Rosario. Hey, ja, maar als hij hem raakt wel, hè.
Het mag wel, maar als hij scoort zonder dat iemand hem aanraakt, dan telt hij niet. Okay. Minimaal iemand hem aangeraakt heeft. Alles op zijn eigen doelpunt. Hij probeerde gewoon via de keeper dat te forceren. Oh, yes. Hij hoopt dat hij via de keeper erin gaat. Okay. En Zaka is boos op de straat. Het veld. Op het veld. En inderdaad, het veld is niet glad. Dit is goed ingespeeld. Zag je die loopactie die hier zijn? Goed gespeeld. Oeh, Rendo was uit balans. En dan? Niks aan de hand. Tenminste, er was wel wat aan de hand, maar niet genoeg voor een overtreding. Zaka Amrani. Hij heeft het vandaag op zijn heup. Speelt Mart daar voorbij. Dit is Rendo. Zaka, Rendo. Oh, wat een redding van Alpay. Hij gooit zijn leven daar. Oké, time-out. We krijgen time-out, boys. We creëren heel veel. Ja. Er komt gewoon geen... Hij heeft gelijk. Is belangrijk. Snap je wat ik bedoel? Dat is belangrijk. Ja, maar als we negen... We moeten... Ja. Kijk, we staan 6-3 voor. Nee, dus dat zouden we anders moeten juist doen. Juist. Kijk, we gaan sowieso periodes krijgen dat we niet even scoren of niet schieten. Je gaat niet 80 minuten. Maar hou die focus. Hij moet gewoon positief blijven. Dan gaat het goed komen, boys. Zit op een gegeven moment kunnen we onze spelletjes spelen hoe jij het doet. Kan iedereen dat doen. Rust pakken en al die dingen. Als we dat doorhebben, is deze game van ons. Sowieso. Het staat 6-3 voor de Street Captains. Yes. Wat denk je? Gaan ze het afmaken of gaan ze het nog moeilijker krijgen? Hoe ik het zo zie, ik denk dat deze ploeg toch wel gaat winnen, man. Ja, man. Ze gaan hem pakken. Ze gaan die 6-3 niet weggeven. Zij gaan nog een paar eerder treffers maken, dat weet ik zeker. Het blijft niet bij 3, denk ik. Oké, we gaan het zien. Rendo. Wat deed hij daar? Wat deed Rendo daar? Een hele gekke. Ja, man. Het is Ewo. Hij weet wat hij doet. Zoekt het ruimte. Oh. Gek uit de draai. Op de paal. Hussein in de kruising. Oh. Wat een doelpunt. 6-4. Nog één goal en dan krijgen we shootouts. Doe! 7-4 en we krijgen shootouts. Hey, ben jij? Ja, dat is af. Focus alsjeblieft. Ridwan, de man met extreem veel testosteron vandaag. Niet normaal. Hij staat als een blok. Het staat 7-4. Een hele belangrijke moment om nu te scoren. Go. Oh, Zeynet. Keihard. Geen genade. Eyüp Bukari gaat zijn verantwoordelijkheid nemen. Belangrijk moment. 3, 2, 1. Kom maar. Het is Eyüp. Tegenover Alpay. En, dit is wel echt. Boom! Oei. Hij deed het niet normaal. Allebei trouwens. Het staat 8-5. The game is on. Kom maar. Ik roep die shootout, sorry man. Ik roep die shootout, sorry. FIFA Street ding, of niet? Ja man. Oké. Kalma. Ja, dit is Hussein. Dit is Ridwan. Ridwan, heel veel vuur in zijn lichaam. Kijk eens wat hij doet. Staat tegenover Rendo, ook niet de makkelijkste. En nu wordt hij onder druk gezet daar. Bal is nog binnen. Uit. Zo. Het zou wel mooi zijn als de keeper zou scoren. Dit is Koen. Koen is gevaarlijk bezig nu. Speelt hem te hard in daar bij Eyüp. Brengt Eyüp in problemen. Wil gelijk de actie opzoeken. Speelt hem in op Zaka. Heel mooi met de no-look. Zaka heeft het. Oeh, dat doet hij gek. Maar Ridwan heeft hem. Ridwan, hij wordt veel met armen. Yes. Bal voor Ridwan. Heel mooi hoe dit weer onderling wordt opgelost. Mooi gespeeld hier. Tempo gaat omhoog. Gek gedaan door Hussein. Oeh, op de bal. En Eyüp. Eyüp naast hem. Zaka, hij doet het. Oh! 9-5. Oei. Ik
5. De joker wordt ingezet, dat betekent 1 tegen 1. De joker wordt ingezet door de street captains, dat betekent 1 tegen 1 plus keeper. En als ze balverlies leiden, mag er aan de andere kant gescoord worden. Kom maar, 15 seconden krijgen jullie de tijd. Oh, ze hebben de keeper gewisseld, dat is slim. Oei, dit is gevaarlijk. Bosse, tijd. En het is klaar. Het is klaar. Rustig. Team 5. Kalma, wij laten onze voeten spreken, hè, Bos. Het is klaar. Vamos. Je hoeft de tijd niet bij. Je hoeft de tijd niet bij. Goed gespeeld, man. Je was goed bezig. Waar ging het mis, Mart? Ja, waar ging het mis? Lastig te zeggen. Een paar slechte goals tegen. Dat we niet wisten waar de bal was. Een paar keer zelf op de paal geschoten. Je moet ook de credits aan de jongens geven. Ze zijn gewoon allemaal goede voetballers. Als er één speler is van de tegenpartij die een transfer mag maken naar jullie, wie zou je dan kiezen? Ik weet zijn naam niet, die kader zeg maar. Zakaria Amrani. Ja, waarom hij? Gruwelijke speler, sterk en echt technisch en snel dreigend en linksboots ook tijd. Ik vind wel dat jullie een gruwelijke wedstrijd hebben neergezet. 10-5 is misschien zelfs ook geflatteerd van de krachtverhouding en niet 10-5. Maar heel veel love dat jullie hebben meegedaan en hopelijk in de toekomst kunnen jullie nog een keer deze kans pakken om de street captains te worden. Dank jullie wel. De street captains zijn nog steeds undefeated. Nu 2 wedstrijden op rij, onverslagen. Per wedstrijd 2 barkie premie, dat betekent nu 4 barkies. Ik begin bij Eyo Bukhari, want hij werd persoonlijk ook uitgedaagd. Had Mart jou in je zak? Ja, ik zeg maar gespeeld. Ja, zeker. Ja, kijk, ik weet niet wat voor wedstrijd hij heeft gespeeld. Maar hij had mij echt niet in de zakken, man, bro. Ik zeg je eerlijk, hij had mij echt niet in de zakken. Ja, misschien heeft hij hele grote broekzakken, kan. Ja, kan. Maar hij was leeg, die broekzak. Dus hij was leeg. Nee, toch? Ik vroeg aan hun, als er één speler is die een transfer mag maken naar jullie, wie denk je dat ze hebben uitgekozen uit jullie team? Koentje, Zitoen. Hey? Ik zou die weten, hoor. Eyo Bukhari. Vorige keer was het inderdaad Eyo Bukhari, maar dit keer was het degene die nu... die microfoon voor zich heeft. Ja, man. Ja, wat wil je daarop op zeggen? Ja, dat is een goed teken. Dat betekent dat ik vandaag goed heb gespeeld. Ja. Toch? Hey, of niet? Ja. Welkom bij Fox Sports. Rendo, jij had een gekke AK binnen. Ja. Wat was dat? Ah, dat noem je die Turkse AK toch? Die van vroeger. Kijk, camera. Zo die Turkse AK. Ja. Henkie T in de building, kom even naar voren. Wat zou jij willen zeggen tegen de street captains? Street captains waren super goed bezig, individueel heel veel kwaliteit. Deze man is een stille kracht, deze man is sowieso 1-op-1 technisch. Deze man is die controleur, je weet toch, hij is overal op het veld. Deze man gooide die gekke akka eruit en de keeper heel voetballend, je weet toch. Ja man, ik vond het echt een goede pot man. Wat ik al zei was, deze mannen hebben zeker meer ervaring dan de andere team, maar hun vond ik ook echt goed, snap je? En ik zei al van, ze gaan een paar eretreffers maken en dat deden ze ook dus. Ik vond het een mooie pot man. Koen Zitoen, je had net al die microfoon in je hand. Oh, je hebt ook Zitoen in je hand. Waar is die microfoon? Wat wil je zeggen tegen iedereen die jullie nu willen uitdagen? Luister dan, zorg dat je hier naartoe komt, dan krijg je van mij sowieso 1 Zitoen en... ik stuur je binnen huis. Yes. Ik ga net al tegen Bukhari gaan een team opstellen. En dan gaan we het laten lukken, je weet toch? Wacht even. Ik wil mijn afsluiting doen. Wacht even. Ja, wat is gebeurd hier? Ja, mogen de beste winnen. Iedereen is gewoon lekker voetballen. En ik vind het goed. Ik vind het ook goed voor straat, weet je. We moeten weten waar we vandaan komen. Dus dit is goed, man. Dit is een goede platform. Dus Soef, echt. SO naar jou ook. En sowieso naar Henkie. Dus love man, echt. Oh, nice man. Hey. Ik zou zeggen, abonneer, anders ben je geen echte straatvoetballer meer. Klik daar om de laatste aflevering te zien. Klik daar om gratis lid te worden van FC Straat. En als je geen internet hebt en je wil die Gimma kijken, leen wifi van je buurman. Ciao. Shout out naar de man hemzelf. Man. love.